wat we vandaag gaan doen is, ik ga klimmen op de monkey bars, een sportieve oefening. En die monkey bars die gebruik ik niet zozeer dat mensen daar allemaal overheen moeten, want dat hoeft niet, dat hoeft helemaal niet. Ik gebruik het wel als metafoor om te zien dat het een stevige oefening is. En in het leven is ook vaak heel vaak sprake van, van stevige oefeningen. He, dus het goede zelfzorg, het runnen van een gezin, het voldoende afronden van een opleiding, het hebben van een gezonde financiële boekhouding. Dus besteed ik een deel van mijn geld aan het eten en aan het onderhoud en nog wat spaarcentjes. En dat zijn allemaal stevige oefeningen in het leven. Het gebruik van alcohol, het gebruik van internet. Ja, wat nog meer. Zicht hebben op de hele gedachtepatronen hier in het hoofd. Vooral die hele vastzittende patronen. Piekengedrag. Dat zijn allemaal stevige oefeningen als je daar iets mee wilt doen. En het gaat er hier, als je hier komt, gaat het er niet zozeer om dat, dat je er van afkomt. Het gaat er meer om dat je doorziet. Dat je je eigen patronen gaat doorzien. En als daar helderheid over is, kan het zijn dat er iets in die patronen gaat verschuiven. Het kan helemaal verdwijnen. Het kan voor een deel weggaan. En het kan ook gewoon zijn dat het blijft, omdat het hoort bij mijn karakterpakket. Bij mijn genenpakket, dat het in mijn DNA is verankerd. Dat doe ik hier. En die monkey bars, nou, ik zal het straks laten zien. Ja, als ik hier zo in zo'n chille modus zit en ik zie die monkey bars met 42 sporten, dan denk ik, that's a hell of a job. Dat doe ik niet even voor de gezelligheid. Ja, wel een paar, maar als ik alle 42 sporten van die ladder wil doen, dan gaat dat lijken op een stevige oefening. Dus er zijn kwaliteiten binnen de mens die kunnen bijdragen om een stevige oefening te kunnen volbrengen.